Koen Moulijn, de koning van de zijlijn, de keizer van de versnelling en de geniale balbehandeling. Koen zweefde langs iedere rechtsback, draaide ze dol en maakte ze gek. Moulijn kon toveren en deed dat achterloos, met het gemak van een virtuoos. Hij schilderde zijn voorzetten van fluweel, met zijn voeten als penseel. De korte paasjes, de dribbel, het was allemaal Koen. Zo veroverde hij de harten van het legioen. De Kuip liep altijd vol voor hem alleen. Niemand had zijn talent, zijn charisma, geen één. Daarom is Moulijn meer dan dat ene woord. Koen is groter dan Feyenoord.